Volgens mij is het al couplet nummer 3 ondertussen. Kijk, hartstikke goed. Ik zet even een applausje in voor mezelf, want ik heb geen ingeblikt applaus. Hartstikke goed. Ik wil eerlijk zeggen, ik heb er geen fuck van, joh. Oh ja, ik kan hem even voorlezen, een klein stukje. Ja, want nu is dat te lang. Kort stukje. Een kort stukje, oké. Een stukje van het couplet is onverschrokken, plichtsgetrouw, trots op onze geestelijkheid. Wijden wij ons aan de Heer, geduldig dienend tal en tijd. De Heilige Geest is het die ons leidt. Maakt ons één, verbindt ons bloed. Duin en pink, de kracht der vuist. Voor allen zichtbaar in de groet. En dan is het refrein, Veni Vidi Sanctus Spiritus, trots op ons dispuut, maken gek geluid. En dan doen we gewoon een beetje gek. Ja. En dan is het nog een keer, Veni Vidi Sanctus Spiritus, het mooiste van NSG, maak je bij ons mee. Ik zeg, lekker up-to-date tekstje. Ja, dat is een heel goed tekstje. Ja. En de andere compleet ook